In de afgelopen periode zijn er maar liefst 5 reeën en heel veel andere kleine dieren doodgereden. Daarom pleit de boswachter ervoor om de weg 's avonds af te sluiten met een fysieke afscheiding in de vorm van een slagboom. Met het afsluiten, fysiek afsluiten van een route gedurende bepaalde tijden, dan is voor mensen gelijk duidelijk van ik mag hier echt niet verder. En duidelijkheid is denk ik het belangrijkste hierin. Staatsbosbeheer hoopt er samen met de gemeente uit te komen. Hiernaast ligt het kadaver van een reegeit. In dit geval was het een zogende reegeit die een week geleden ongeveer is aangereden geweest. Deze had 2 reekalfjes. En die reekalfjes zijn hopelijk hier nog ergens in de omgeving. Al moeten we wel zeggen dat we ze niet meer gezien hebben. Eigenlijk zijn die hoogstwaarschijnlijk ook ten dode opgeschreven. En de meeste van deze dieren worden toch echt 's avonds of 's ochtends vroeg aangereden. Op het moment dat de weg is afgesloten. Ja, en dat maakt het gewoon extra zuur dat dit gebeurt. Het is onnodig.